Het is elke keer op 6 maart, tenzij het in het weekend valt natuurlijk, dan plannen we het er even omheen. Maar dan staan we hier met z'n allen op het dik en dan vertellen we dit verhaal over wat er gebeurd is in Peers Moddergat. Toen in Ien sloeg het waarom. Het wie eerst heel mooi waar in de verte, zijn ze donkere wolken. En de wind helle on. Storm. Ik vond het wel een mooi verhaal om bij te jaren. Omdat het echt Heel erg is wat er gebeurd is. ja, en 80 mensen zijn. En het volle meer. En het was best wel net zo groot. Dus er ben je al net zo volle mensen in. En dan ben er al 80 voorts. Het is echt zo'n schande. Gewoon. Heel schande. En sommige banden weten net niet eens wat er gebeurd is. En zoals Ivy die praat steeds door. Die ging lachen door tijdens de... Ik zei dat ze niet moest lachen. Oh ja, maar ze is hier niet geboren. Hè? Nee. Dus dan heb je ook niet het gevoel. Dat was inderdaad een hele bijzondere herdenking. Nou ja, omdat het dit hier meidenskwalen voor het laatst is. Nou, we besteden er eigenlijk altijd extra aandacht aan. Maar dit keer was het wel heel fijn dat het Fiskershuis meewerken had. En dat die het verhaal ik verteld ha. Dus dat wie wel even een extraatje. En dat is fantastisch mooi in de kleren wie en zaten het vroeger weer. Ik hoop dat het dorp het zelf oppakt. Nou ja, het monument blijft natuurlijk gewoon bestaan. Dus mensen kunnen dat zelf ook inplannen. En dat ze zeggen van, goh, wat mooi dat we deze herdenking in Stoorn houden in Peers Moddergat.